In Nederland hebben we een lespakket dat heet Kriebels in je buik. En dat hebben we op Aruba nu vertaald naar Crescecumi. Dus Aruba heeft nu ook een digitaal lespakket genaamd Crescecumi. Nou ja, het lespakket Kriebels in je buik bestaat al heel erg lang in Nederland. Dus daar hebben we heel veel ervaring mee. En dat is ook steeds door de jaren heen doorontwikkeld. Er zit heel veel wetenschappelijk onderzoek en onderbouwing zit eraan vast. En wat we zien als je dit soort lessen geeft op school is dat kinderen veel meer zelfvertrouwen krijgen. Een positiever lichaamsbeeld en zelfbeeld. Ze weten beter hoe ze hun grenzen en hun wensen kunnen aangeven. En ook hoe ze de grenzen van anderen kunnen respecteren. Waardoor ze dus ook echt minder kans hebben om seksueel grensoverschrijdend gedrag mee te maken. Waarbij ze veel beter weten dat er heel veel diversiteit is. En dat ze beter zichzelf kunnen zijn. Dus we helpen kinderen echt om gezonder en veiliger eigenlijk te leven. Ja, er zijn hele goede resultaten in Nederland. We zien dat als je bijvoorbeeld kijkt naar jongeren, dat ze eigenlijk de eerste keer dat ze seksueel actief zijn, dat ze dat uitstellen. Dat ze dus later echt met seks beginnen. Dat ze zich dan ook beter beschermen. Dat ze minder kans hebben op ongeplande zwangerschappen. Minder kans hebben op SOA's. En ook minder kans hebben om seksueel grensoverschrijdend gedrag mee te maken. Dus het heeft echt heel veel gezondheidsvoordelen.